Hier in het Wilde Westen leeft een eenzame cowboy. En hij is een van de beste. Het is soms wat druk in de saloon, maar onze held blijft altijd kalm. En zal nooit een vlieg kwaad doen. Op zijn trouwe paard draaft hij over de uitgestrekte prairie. Geniet van de eenzaamheid en houdt niet van herrie. Lucky Luke. De schrik van elke bandiet. Lucky Luke. Oh nee, bang is hij niet. Lucky Luke. En hij schiet sneller dan zijn schaduw. Leaky Leaky. De verovering van het Westen was ook het avontuur van de spoorweg. Stop! Duizenden Chinese arbeiders werden ingehuurd om de Amerikaanse spoorweg te bouwen en ze werden zeer gewaardeerd om hun ijver. Waarom melk jij niet door, mijn kleine magele vriend? Mijn goeie collega heeft mijn tenen onder de leels vastgespijkerd. En hoewel ver van huis hielden zij hun oude gewoontes in ere. Spaanse lijst of witte bonen, vereerde Timmelman. Langs de spoorlijn ontstonden kleine dorpjes. Daar zou wetteloosheid heersen als de stalen vuist van de wet de rechtvaardigheid niet zou afdwingen. Vijf azen en vijf jokers? Laat me dat maar eens zien, slang snot. Ah! Het is sheriff slang snot voor jou, pater. In mijn stad moet je een hogere macht gehoorzamen. Maar er waren hoeken in deze stadjes waar de lange arm van de wet niet bij kon. Wat heb je liever, Lichu? Bamboesplinters onder je vingernagels of watermateling? Jouw hummel doet mij denken aan mijn flauw. Het verliet mij lang, lang geleden. Ah, was de leibaas met droge hummel. Maar jij lacht niet meer als Paalse Draak ontdekt dat jij je beschermingsgeld nog niet hebt betaald. Zeg Paalse Draak, dat legementen zijn als die voorspellingen in gelukskoekjes. Onbetekenend en onbegrijpelijk. Een heel wijze man heeft eens gezegd. Een voorgesneden kleine vis stinkt in vele richtingen. Kom terug als jij een beter gezegde weet. Ah ja! Nee, Chin-Chin, jij kan niet op tegen Paalse Draak of hun vuurspuwende wapens. Maar wij moeten ons verdedigen, mijn oom. Ik vrees dat dapperheid niet volstaat tegen kogels. Maar er is een man die ons helpen kan. Wat ben je aan het doen, hè? Mijn vingers tellen, maar ik weet niet wat er na drie komt. En wat doe jij, Virgil? Oh, ik kan de zee horen. Jongen, we hebben het druk. Nothing Gulch, ik ben er! Duizendmaal pardon voor het verstolen van uw gedachten, vereerde vreemdelingen, maar kent u soms een Leaky Leaky? Kijk nou, jongens, we hebben hier een echte vreemdeling. Laat wat dichterbij gaan, ik zie hem niet zo goed. Oh? Nog eens duizendmaal pardon. Ik herhaal, ik ben op zoek naar een man genaamd Leaky Leaky. Weet u waar ik hem vinden kan? Jij krijgt je Leaky Leaky nu meteen. Wel eens gehoord van de Peking Quickstep? Doe jij je dansje maar. Oh, een leuk welkomstritueel. Hij gaat ze beter dansen dan mijn vrouw niet is. Kom dicht, ga dan naar binnen en haal vlug de pek en veren. Oké, we gaan een feestje bouwen. Zei iemand feestje? Ik hoop niet dat ik te laat ben voor taart. Jij bent niet welkom, Lucky Luke. Lucky Lucky! Kom dicht, vreemdeling! Meestal gaan ze zo naar buiten. Ik ben Chin-Chin. En het is een grote eer u te ontmoeten, Leaky Leaky. Eer is wederzijds. Ik ben van vel gekomen met een dringend bericht van uw oude vriend Li Chao, mijn oom.
Oh nee, alweer een dringend bericht. Dus Li Chao verkeert in gevaar. Ja, en alleen u kan hem helpen, Likki Likki. Oh, gekke Amerikaanse uitvinding. Kun jij zeggen in wat voor problemen je oom zit, Chin Chin? Hij is bedreigd door de Paalse Draakbende. Een machtige criminele organisatie uit China. Oh! Weet er niemand hier meer hoe je een deur gebruikt? Wel, de tijd vliegt. Laten we gaan. Dank u voor dit geweldige paard. Likki Likki is te vriendelijk. Geen dank hoor, het is sneller dan een riksja. Dit Humpty Dumpty snoeihaalde jippiejee cowboy gedoe is niet zo moeilijk. Yo! Misschien ligt een riksja jou toch beter. Oeh, zijn we al hier? Ik begon het net onder de knie te krijgen. We komen nu dicht in de buurt van Kiekeboe Stad. Zorg ervoor dat je niks doet dat de aandacht trekt. Geen probleem. Op mij kunt u altijd rekenen. Wij blijven samen, Likki Likki. Ik moet een vermomming bedenken waarin ik door de stad kan rijden zonder op te vallen. Excellent idee. Ik heb toevallig nog een kostuum bij me. Perfect. Wacht, er is iets dat nog niet helemaal klopt. Misschien is het uw pistool? Oh, alsjeblieft. Zo goed. Nog één kleinigheid. Hoe jaag ik nu de vlieger weg? Niet lachen, Jolly. Anders is jouw start de volgende, begrepen? Dit blijft tussen ons, maar als straks zijn lijm niet meer plakt, ben ik er vandoor naar de bergen. Hij heeft eerder nieuwe hersens nodig. Oh. Ik heb er nooit iets van omgegaan. Zo komt de Baripangan nooit op tijd aan. Wat is er, Loempia? Pannen met de riks, ja? Dan ben jij een lelijke Akela. Wat zei je, Peking Eend? Oh! Geen koekje, slecht danser, een baardje. Wat ben jij voor een Akela, sheriff? Zo te leuke zijn we dan. Beste oom, ik ben teruggekeerd met Likki Likki. Oh. Waar is oom? Niet huilen, Chin Chin. We vinden je oom wel. Wat is dat? De Paalse Draak. Chin Chin, vertel me wat er gebeurd is hier. Ik heb nooit geweten dat je oom zo'n rommelzaak had. Ik had nog niet het genoegen. Ik ben Hodang, leider van de spoorarbeiders en oude vriend van Li Chao. Het is mij een genoegen je te zien, mijn hele goede vriend. Dat is wederzijds, vereelde Hodang. Mijn oom is verdwenen door de Paalse Draakvlees. Kijk uit met wat je zegt, want zulke woorden hier uitademen kan erg slecht zijn voor iemands gezondheid. Kan iemand hier helpen te bewijzen dat de Paarse Draak dit deed? Oh. Jij? Oh nee, ik zie niks. Ik zie nooit iets. En als jij Pinter bent, dan zie jij ook niets. Het lijkt erop dat we dit in ons eentje moeten oplossen. Oh, maar wat kunnen wij doen tegen de machtige krachten van de Paarse Draak? Ik heb het. Wij openen de wasserij, dan komen de Paarse Draakmensen vanzelf. Mooi, wat staat er? Likki Likki en Chin Chin. En dan is in het Chinees. Hé, hey, daarboven. Duurt het nog lang, want anders kun je ons in deze valken liggen begraven.
pak. Wat bent u gegroeid? We kijken positief. Nu worden ze ook niet zo vuil. Jij hebt mij! Je bent een schande voor alle onderbetaalde Chinese wasbaas. Wel eerder, klanten. Alleen de hemelse tempel is perfect. Het is normaal dat menselijke inspanningen dat niet zijn. Likkie, likkie. Uw wassen moet een klein beetje verbeteren. Er zou een machine voor moeten zijn. Confucius zegt, hij die werkt op lege maag, wordt door somberheid geplaagd. Als vlijgevigheid een gezicht had, Ho Tang, zou hij op u lijken. Ah, erg vriendelijk, hardwerkende, respectvolle jonge man. Die verdient zonder twijfel schaaltje met koude witte rijst. Jij had vast een zeer winstgevende dag. Li Chao zou trots op je geweest zijn. Ik mag mijn ooms vrienden. Ze verwarmen mijn hart en vullen mijn maag. Ja. Ik kom Paarse Draaks deel van de dag winst ophalen. Een bescheiden handje vol munten is een kleine prijs als het gaat om zielerust en bescherming. U hebt mij gelet met dat slijkeisel. Westelse stijl. Huh? Hey! Verdraaid. Hij had ons kunnen leiden naar Li Chao's verblijfplaats. Handen omhoog. Huh? Doe je handen waar ik ze zien kan. Je vergist je, sheriff. Wij zijn degene die werden aangevallen. Is dat zo, strijkijzer? Maar weet je, zoals ik het bekijk, staat de schuldige partij hier recht voor me. Alle stilte, zelfs langs not. Zij vielen ons aan. Zij zijn niet goed wijs. Zeg, leg ik soms op zijn hond. Doe dit, doe dat. Ik word lid van de vakbond. Oh, ik snap het. Jij hoort bij hen. Gut, gut, gut. De sheriffs eerlijkheid in twijfel trekken. Vrede verstoren en gekke schoenen dragen. Dat wordt de strop. Haal het touw. Tijd voor plan B. Dank, jongens. Het was leuk. Stop ze. Stop ze. Doe nou mijn klauwen los. Schiet op nou. Wij moeten hier weg zijn voordat... Sheriff, deze zilvereelde maar slimme wasjongen stemt in met de slandele uitingen van uw lechtsplaak. Terwijl ik probeer te begrijpen wat hij zei, zoeken jullie twee een boom. En tik die sneller, crimineel. Anders komen we te laat op je hangpartijtje. En dat is niet beleefd, want jij bent de eregast tenslotte. Wij zouden dit vaker moeten doen. Zeg, Herb, Henry, hebben jullie ooit eerder een Chinese pijnboom gezien? Je krijgt een eerlijk proces. Ik heb bepaalde grondwettelijke rechten. Waar is mijn advocaat en waar is de jury van de rechtbank? Ik ga hierbij de grondwet wijzigen. En jij bent schuldig. Heeft de veroordeelde nog iets te zeggen voor die hangt? Ja, zeer trouwe beschermer van de wet en stadgenoten. Ik heb een paar nederige argumenten om mijzelf vlij te... Dank je! Oh. Jij bent schuldig bevonden aan zoveel misdaden dat ik ze op dit moment niet meer kan herinneren. Maar voor we je ophangen, krijgen we de mening van de jury te horen. Hangen is er goed voor hem! Wacht! Vergeten we niet iets, mannen?
Het majorettenkorps? Nee, stomkop, een paard. We kunnen hem niet ophangen zonder paard. Vroeg iemand een paard? Carl Huckabee, neem mijn paard. Dank je wel, beste vreemdeling. Dat is erg vriendelijk van je aangeboden. Oh, graag gedaan, mijn vriend. Boeven moeten hangen. Vooral gevaarlijke typen zoals jij. Dat was mijn wachtwoord. Volg ons niet. In galop, Jolly. Baas, baas, zo snappen. Ja, daar. Wat moeten we doen? Ah, laat maar. Dank u, edelpaald, voor uw heldendaad van vandaag. Ik sta tot in de eeuwigheid bij u in het kleid. Een emmer haver en we spreken nergens meer over. En dank u, Likki Likki. Ik zal ter ere van u een grote tempel bouwen. Laat maar zitten, jong. Kijk, kijk. Als dat slangsnot niet is. Hij kan ons mooi naar de schuilplaats van de paarse draak leiden. Wat is hij van plan? Sheriff Slangsnot, jij bent een groot probleem voor me geworden. Wie, ik? Oh, dat kan toch niet? U moet zich vergissen. Oh, ik vergis me nooit. Als het eruit ziet als een probleem en ruikt als een probleem, dan is dat Sheriff Slangsnot met een hoofdletter P. Hoofdletter P, dat is erg grappig. Wel... Dan moet ik maar eens gaan. Jij gaat alleen als ik dat zeg. Oh, niets nut. Hoe heb je die twee van de wasserij kunnen laten ontsnappen? Likki Likki, dat is mijn verleerde oom. Hij is nog in leven. Ik neem niet aan dat ze mij op hun rug laten staan. U begrijpt het niet. Ik leg het uit. Die twee van die stomerij... Stilte! Jij bent het die niet begrijpt dat als jij nog een fout maakt, als jij nog een probleem veroorzaakt, als je je vergist, faalt of blundert, als ik hoor van een klein misstapje... Wat dan? Dan word jij ontbind, gefileerd en in stuk gesneden. Jij wordt gehakt, geprakt en gemarineerd in sojasaus. En dan gespiefd en boven een heel reeks vuur gegrild en dan op een bedje van peterselie opgediend. Oh ja, en je wordt ook nog van de loonlijst afgehaald. Ah. En ik moet mij van het hart voor ik mijn hoofd verlies. Beter te sterven met een schone ziel dan te leven met twee bloedbesmeulde handen. Zo best. Hak ze de hoofd af! Huh? Tien tien, Lucky Luke. Li Chao. Mijn oom. Carl Huckabee. Lucky Luke. Lucky Luke. Yep, Lucky Luke. Waar ga je heen, lof misbakster? Versterking halen. Een krok in de hol. Ik ben zo bij u, Likki Likki. Ik moet nog één zaakje legelen. Je kunt nergens heen, Slangsnot. Geef het op. Oh, ik ben hierbij. Eens zien hoe lucky jij bent, hè, Lucky Luke. Wow. Oh nee, geen machinist en we maken vaart. Oh!
Ze gaan op de brug af. De rem, hè? Waar zit de rem? Hotang? Hotang? Is er hier een echo? Kom op, doorvechten. Er moet toch ergens een rem zitten? Ik wou dat ik die rem kon. Chin Chin! Li Chao! Likkie, Likkie, kijk eens wat voor vis ik gevangen heb. Zilverleerde Lucky Luke, ik ben zeer dankbaar dat je langskwam. Wel, ik denk dat ik me in Mexico aansluit bij de federalen. Ga je mee, Lumpia? Het is mij een grote eer en genoegen u voor te stellen aan de nieuwe sheriff van onze stad, Chin Chin. Bravo, Chin Chin. Aan wie wij het kunnen toevertrouwen om de wet te handhaven en de inwoners van Kiekeboe te beschermen. Likkie Likkie, jij bent het die deze stel verdient. Likkie Likkie? I'm a full lonesome cowboy.